Wij programmeren vandaag de hele dag van 10:30 tot 6:30 allerlei amateurbands van de muziekschool en van mensen die op de muziekschool les gehad hebben. Dus wij verzorgen een leuk stukje muziek de hele dag. Vanmorgen beginnen we met de band Lewis. Nou, dat is mainstream pop. Hè? Dus lekkere rustige pop. We vervolgen dan met Mr. Senses and Friends. De tweede band is een beetje steviger, een beetje ska, reggae-achtig, maar wel met een rock-invloed. Dan speelt er telkens 3 kwartier een band en dan bouwen we een half uurtje om naar de volgende band. Wij moeten zorgen dat andere mensen en vooral kinderen goed leren spelen, zodat ze er op een goede manier een hobby aan hebben. En dat zie je dus vandaag ook, want dit zijn allemaal mensen die vanuit hun hobby muziek maken. We hebben jaarlijks 4 grote voorspeelavonden, maar ook tussendoor allemaal kleine uitvoeringen. Dat staat allemaal op onze website. Ik speel hier samen met Karen en Ruben Zielstra. Dat ben een broer en zus, we kennen elkaar al heel lang. En nou ja, sinds ik bij in Dokkum hebben we elkaar bij voelen en ben we eigenlijk een band hebben begonnen. En dus zij is mijn band. Doe best de organisator hiervan? Nee, eigenlijk wel een beetje weer met mij draaien. Ja, eigenlijk doe ik het minste. Hè. Ik ken alleen een jongen en hun ken beide en toetsen en gitaar en bas en jongen echt. Dus ik had nog het minste aandeel, maar ik ben wel de frontvrouw, steeds maar. Ja. En toen had je een opleiding hier gewoon in Dokkum? Ja. Wie opens? Ja, daar ga ik inderdaad pianoles horen en dus koffie zangles, maar uiteindelijk ga ik dat net zo goed volhouden als hun. Heel ziek nog wel wat meer instrumenten bespeel ik in, maar ja. En dus nog nog wat oors dan dit het dagelijkse leven bijvoorbeeld? Ja, helaas kunnen we er nog net van leven. Ooit hoopte dat natuurlijk wel, maar ik ben gewoon aan het werken. Ik werk voor de overheid. Admiraliteitsdagen ben ik gewoon top. Als je wat de organisatie al ideeën had om het toch droeg te houden. Nou, en het is nou maas betiet en er staat toch aardig wat publiek. Dus je merkt wel dat, de meesten die hadden zoveel zin in dat waar, dat maakt het niet zo vol uit. Ze had echt top regeld al, ja. Ja, ik ben hartstikke tevreden. Ja. Ik denk wie ik en het publiek die hebben, dat het publiek echt wel tevreden is. Ik maak het open. Het ging natuurlijk net helemaal vlekkeloos, maar het is altijd zien. Samoa's betiet onder druk. Maar goed, ja, ik hoop dat ze ervan genoten. Nou, wij in ieder geval wel.